Trainer Marco van Basten, als u kijkt naar de ranglijst, dan kunnen jullie dus hele goede zaken doen. Had u voor dit seizoen verwacht dat jullie na 15 wedstrijden op de 4e plaats kunnen staan? Nee, dat had ik niet verwacht. Maar goed, ik moet eerlijk zeggen dat ik daar ook niet echt mee bezig ben geweest. We hadden een doelstelling om in ieder geval meer punten te halen dan vorig jaar. Nou, daar zijn we op zich goed mee bezig. En al het andere, we willen ook graag van achteruit wat meer en gedegen opbouwvoetbal spelen. En wat minder goals tegen. Nou, de punten, dat lukt redelijk. De goals tegen, daar zit nog niet echt mee. En het opbouwende gedeelte is ook wisselvallig. Dus er valt nog wel het een en ander te verbeteren. Ja, valt dat nou eigenlijk mee of tegen of eigenlijk naar verwachting? Wat? Het spel van Heerenveen op dit moment. Nou, ik denk dat het spel is wel iets wat veel aandacht vergt en veel aandacht vraagt. En wij blijven daar op hameren, we blijven daar op trainen. Maar je ziet toch met regelmaat dat dat een moeilijk onderdeel is bij ons. Het gaat ons niet makkelijk af. Aan de andere kant is het wel steeds zo dat we toch veel weten te scoren, veel kansen creëren. Dus dat doen we dus wel goed. Alleen het is niet zoals je eigenlijk zou graag willen van achteruit met veel verzorgd voetbal. En dat heeft ook een beetje met de poppetjes te maken. Maar dat geeft niet, want we moeten er elke keer het beste van zien te maken. Zit er wel een stijgende lijn in? Nou, dat denk ik wel, ja. Kijk, als je het vergelijkt met vorig jaar en nu, dan zit er wel wat meer samenspel en meer contact in. Dat wel. Alleen, ja, ook daarin heb je natuurlijk een aantal spelers moeten wisselen. We hadden vorig jaar Jeffrey Gouwenleeuw met Ramon centraal. Nu heb je Arnold Kruiswijk met Kenneth. Dat heeft ook zijn tijd nodig. En goed. Je probeert elke keer door veel te trainen, veel ook met beelden erbij om de dingen goed te bespreken met elkaar. En langzamerhand hoop je dat het stapje voor stapje wat beter en wat duidelijker wordt voor ze om het uit te voeren. Dan is het ook wel lekker dat de topscorer van de Eredivisie er weer bij is, Alfred Finn Bogason. Hoe afhankelijk zijn jullie van hem? Nou ja, goed. Kijk, Alfred is een belangrijke speler voor ons. En niet alleen omdat hij doelpunten maakt, maar ook omdat het een jongen is die goed in de groep ligt. Omdat hij goed meespeelt. Omdat hij, vind ik, goed traint. Dus is een belangrijk speler. Maar je ziet ook dat hij heeft nu 2 wedstrijden bij ons niet meegespeeld. En we hebben ook, vind ik, goed gepresteerd. PSV uit 1-1 is goed gepresteerd. En ook nu thuis tegen Go Ahead hebben we niet goed gevoetbald, maar je hebt hem gewonnen. Je hebt toch 3 doelpunten gemaakt. Je hebt uiteindelijk wel kansen gekregen op meer doelpunten. Dus uiteindelijk zijn we wel steeds in staat gebleken om daar toch genoeg goals te maken om het resultaat op een goede manier te beïnvloeden. En dus ja, het is liever dat hij meedoet, maar het is ook niet zo dat als hij er niet bij is, dat we dan niet meer weten waar we naartoe moeten. Jullie zijn niet te afhankelijk van Finn Bogason? Nee, dat vind ik niet. Nee, ik denk dat we hem er graag bij willen hebben. En ik hoop dat hij fit is en dat hij elke wedstrijd bij ons speelt. Maar uit bij Twente, uit bij PSV en nu de laatste wedstrijd Go Ahead hebben we ook aangetoond dat we prima zonder hem ook fatsoenlijk kunnen spelen. Wat weet u van ADO Den Haag? Van ADO Den Haag weet ik het nodige. We hebben natuurlijk ook de wedstrijden zitten kijken van de afgelopen weken die ze gespeeld hebben. En ik weet ook dat er een aantal spelers niet bij zijn, Beugelsdijk en Kramer, vanwege een schorsing. Dus hoe ze dat gaan oplossen weten we nu nog niet precies. Maar in grote lijnen hebben ze een paar opties en die zullen ze waarschijnlijk gebruiken. En ik weet niet exact wat het is, maar zover tot in detail moeten we denk ik ook niet met Den Haag bezig willen zijn. Ik denk dat we toch voornamelijk ons eigen spel moeten willen spelen. En dan kijken of dat goed genoeg is om daar te winnen. Marten de Roon, de wedstrijd tegen ADO Den Haag. Als je naar de ranglijst kijkt, denk je dan ook van kun je een mooi stapje zetten? Ja, nee, tuurlijk leeft dat ook. Dat als we winnen dat we op een mooie 4e plek komen. En wat vooral belangrijk is, dat je dan bovenin meedoet. En gewoon een gat slaat met de rest, met de concurrenten. En dat zou gewoon heel lekker zijn. Ja, ik bedoel, 4e, dat is eigenlijk wel cruciaal, hè? 4e of 5e, wel of geen play-offs. Dat is nog heel lang hoor. Maar... Nee, dat is inderdaad nog ver weg. Maar het is gewoon dat je op 25 punten komt. En het staat op dit moment staat het best nog wel dicht bij elkaar. En dan is het gewoon lekker dat je een gaatje slaat. En inderdaad dat je bovenin meedraait. En deze competitie is raar en iedereen wint van iedereen. En als je dan met 25 punten op een 4e plek komt, dan doe je dat heel goed. Ja, leeft dat in de ploeg ook, dat besef? Oh ja, dat is er zeker. En, maar ook gewoon dat wij vinden dat wij een betere ploeg hebben dan ADO. En dat wij daar gewoon kunnen winnen.
Ja, maar toch, die uitwedstrijden, dat ligt hier nog niet zo denderend. Nee, nou, we hebben wel meer punten dan vorig jaar gehaald in de uitwedstrijden. Maar nee, we staan ook gebrand op vorig jaar. We hebben hier thuis toen kansloos verloren van ADO. En uit waren we beter met 10 man zelfs. Hebben we ook niet gewonnen. En ik denk dat het nu wel eens tijd is om onze gram te halen, zeg maar. Hoe belangrijk is het dat Finn Bokerson weer terug is? Nou, kijk, Alfred is gewoon belangrijk voor onze ploeg. Hij heeft er 14 in liggen dit seizoen, vorig jaar veel gescoord. Dus het is gewoon ja, ook voor een tegenstander vervelend dat hij er weer in staat. Omdat hij altijd zijn goaltjes meepakt. En ja, als hij morgen voor ons belangrijk is, wat hij meestal is, dan is dat heel belangrijk, ja. Zijn jullie niet te afhankelijk van hem? Nou, dat vind ik niet. Ik denk dat we hebben laten zien, zowel tegen PSV als afgelopen zaterdag, dat wij ook zonder Alfred een goede prestatie neer kunnen zetten. Alleen hij scoort wat makkelijk, dus op die manier is dat altijd fijn. Ja, alhoewel het voetbal tegen Go Eagles natuurlijk nog niet fantastisch was. Nee, de eerste helft was slecht, maar ik weet niet of Alfred de spits is waar we super veel beter van gaan voetballen. Alleen je weet dat hij altijd 1-2 momenten in de wedstrijd heeft en belangrijk is met zijn goals. En ja, daarbij is hij gewoon heel belangrijk voor ons. En dat het een echte spits weer in de voorhoede staat nu, dat is denk ik het belangrijke.